te lang op moeten wachten. Eindelijk ben ik het geworden, naar Joris Machten. Ik wist het al lang, al meer dan een jaar. En dan de moel houden, dat viel me zwaar. Mijn druim, stadsprins zijn, de eerste shoot. Heb lang gevreesd dat ik het nooit meer hoort. En nu stond ik in de Haanhof en denk heel fijntjes, toch wel mooi prins carnaval, de jong Marijntjes. Geachte burgemeester, leden van het gemeentebestuur, Flarissen en leefcarnavalisten. Het is me een grote eer om hier vanmiddag te mogen toespreken en het is voor mij een feest om hier te mogen staan, samen met mijn adjudanten, mijn goede vriend Indy Holthoff en Jeroen, hoe de eigen is. We hebben geluk dat onze druk bezatte burgemeester hier te gast is. Hier te gast is, want anders wordt deze sleuteloverdracht geen feest geweest. Zelfs zag onze eregast, het is geen feest als ik niet ben geweest. Bescheidenheid siert de mens, toch? Heb je trouwens de nieuwe jas van de burgemeester al gezien? Hij is er helemaal groot op. Het deed me denken aan mijn communie. De jas is niet op de groei gekomen, dus meer als dit wordt het ook niet. Nu hetzelfde als werkpartijtje. Oh. Carnaval is humor. Let stond in de gezet dat humor ons leert om lichter naar zaken te kijken en dat het omgaan met tegenslag dan gemakkelijker is. Ze hebben uitgevonden dat we gemiddeld 18 keer per dag lachen. Ik voorspel u dat na mijn speech een deel van u het lachen vergeet. Dus meneer de burgemeester, misschien kunt jij de schone jas beter ook doen, want het kind gaat spetteren vanmiddag. Voor burgemeester Verheijen is dit al de derde sleutelöver. De eerste keer was voor het standbeeld van Wilhelmine. De tweede was als combi-zitting en ook in coronatijd. En dit is nu de derde keer. 3 keer geweest, 3 keer feest. En 3 jaar de tijd om plat te leren kannen. We hebben best geduld, maar ik vroeg me af wanneer onze burgemeester Limburgs lult. Volgens historische bronnen wordt in 1558 door koning Philips II Geleen samen met Sint-Jans Geleen en Spouwbeek tot heerlijkheid verheven. We kregen toen een eigen lokale heer. In dit perspectief kon ik samen met mijn Wiese Hoort, de Flarissen, de komende 3 dagen deze heerlijkheid voortzetten. Als stadsprins vervul ik de rol van lokale heer. Maar er zijn in Geleen niet alleen maar heerlijkheden. Het is niet alleen maar genieten. Het lijkt alsof alles stil staat in de gemeente. En er is zoveel gebeurd in de wereld de afgelopen tijd. Corona lijkt nu wel red onder controle, maar we hebben nu al een jaar een oorlog in Europa en vorige week was die verschrikkelijke aardbeving. Veel nu in de wereld hebben het zwaar. En dan is er ook nog die klimaatverandering. Als prins van de Flarissen is mijn invloed niet heel groot, maar ik heb nu een paar dagen de sleutel en de tijd, dus door wordt kind, wil ik het betekenen. En dan zou ik gaan doen aan de klimaatverandering in de gemeenteraad. Het luisteren naar andermans standpunt en het onderling respect zijn soms wie te zoeken. Er zijn zoveel partijen dat het intussen een rood van 11 is. Zo gaat wie de Flarissen dus. Nou, dan weet je wie serieus voor ze moeten hebben. Bij de verhitte debatten loopt de temperatuur in de raadzaal soms op tot het kookpunt. En dat leidt tot extra opwarming. Er wordt dus behoorlijk energie verspild. En dat is zonde. Hoewel, er zijn ook raadsleden die ze bij de discussie nooit heurt. Daar komt nauwelijks energie uit. Maar die
zijn dus eigenlijk goed bezig. Die komen van zijn leven niet aan het energieplafond. Die zitten al jaren in de spaarstand en steken nergens meer energie in. En Tempo zit er al gaar niet meer in, want die zijn ook al jaren van het gas af. Nu hebben we er nu altijd wel geld over de gemeente te cijferen. Maar vorige week stond ook eens positief nieuws in de gezet. Inwoners van Sittard-Geleen zijn beter te spreken over hun gemeente. Het bestuur krijgt een hoger rapportcijfer. In 2020 wordt 1 op de 10 lui tevreden met het gemeentebestuur. En nu is dat 1,5 op de 10. Dus, de beurs getoetst, als eerst een 1 en dan een 1,5 en krijg je een 6 als rapportcijfer. Dan hou ik het vroeger ook voor gedaan op school. Het minst tevreden over een buurt zijn de lui van de Leentjeheuvel en Sanderbroek. En de meeste tevreden lui wonen op de Kolleberg. Wij hebben dat nog gedacht. Ondanks deze bemoedigende cijfers is er toch nog het werk aan de winkel. Dat kreeg ik alleen op die 3 dagen allemaal niet af. Plannen voor het opknappen van Glanenbroek, herbestemming van het oud horecastruitje, het bouwen van een nieuw gemeentehuis in Sittard, of een rechte bestrating in de Raadhuisstraat en een verbod op autoraces tussen de terrasstil. Kalle vergaderingen schorsen, kallen tot diep in de nacht, alsof er dan wel het goed zou kunnen. Er werden raadscommissies samengesteld, die komen ook niet weer. En let op, dan werden adviesbureaus ingehuurd. En dan wordt het goede raad pas echt duur. Dat kost in de tijd en de geld. Van die centen houden we inmiddels al de schaatsbaan kunnen overkappen. Maar dit gedreutel maakt hooggoed het uitreiken van de scheppelijke schotersplak een stukje makkelijker. Ook nog niet alle raadsleden weten blijven dat ze in een raadsvergadering een stum moeten brengen. En dan niet samen gaan plassen of samen gaan roken moeten. Let's moet er gestemd worden over Glanenbroek. De oppositieleden liepen weg omdat ze dachten dat er dan gestemd moest worden. Niet gestemd moest worden. Ze stonden te gniffelen achter de glazen deur. Maar Matt de Loo van GroenLinks, plaatsvervangend voorzitter, moest mitstemmen. De stemming ging dus gewoon door en de oppositie houdt zich gekloot. De raadsleden kregen van mij een cursus over stemgedrag, om stomgedrag af te leren. Ik zal hier mijn verantwoordelijkheid herpakken. Prins Sjoerd ten eerste gaat hier get aan doen. Geerwit, ik ben een horecaman. Misschien kent u mij wel van de bokker hier in Zwijkes. Daar heb ik vast wel eens een aantal van u wel eens bediend. Even tussendoor. Het ligt natuurlijk aan de situatie, maar over het algemeen kent u mij beter door mij laten bedienen als door de pastoor. Als ik de boven op de berg in Zwijkes aan het werk ben, dan droom ik wel eens van een eigen restaurant. In Geleen is er misschien nog wel een plaatsje voor mij bij de Raadhuisstraat. Laat daar nu een toplocatie al jaren leeg staan. Het oud gemeentehuis. Zo'n monumentaal gebouw, 100 jaar oud, mocht nooit verloren gaan. Eerdere plannen, ook voor horeca, zijn in schoonheid gestorven. En nu komt mijn plan. Als we daar nu eens een combinatie zouden maken. Huisvesting van burgemeester en wethouders. Vergaderzaal van de gemeenteraad en ik dan met een eigen restaurant. Ik ga daar kookworkshops geven. Het college gaat vuur koken en deed de bediening. De raad schuift aan voor de proeverie. En geen gezever over het eten. Er werden geen leverkeukjes gebakken. De raadsleden kunnen zeggen of ze het wel of niet lekker vinden.
en vroeg of bepaalde ingrediënten vervangen kunnen worden. Maar uiteindelijk kregen ze het toch door de strot geduwd. Ik heb ook wel een naam voor mijn zaak. Brasserie Slikken of Stikken. Na de raadsvergaderingen samen gezellig kokerellen en eten zonder van de kook te raken. Dat is het idee. Het zou de verstand houden, met de nadruk op verstand, binnen het gemeentebestuur enorm kunnen verbeteren. Qua recepten natuurlijk zoveel mogelijk licht verteerbare kost die niet zwaar op de maag ligt. Bij het college van BMW zitten heel geschikte lui voor in de bediening en voor in de keuken. Ik heb ook al een keukenchef op het oog, de burgemeester. Die moet opletten dat de boel niet overkookt. Om overzicht en orde te houden ben ik de keukenprins. De burgemeester kan prima koken. Dat deed er niet alleen toes, maar ook diks bij de raadsvergaderingen. Dan kookte van woede. Hij weet als geen anger wanneer de rapen gaar zijn en wie het is om in de puree te zitten. Het gaat in de melk te brokkelen en het geer overal in de vinger in de pap. Hans kan nog prima de lu en koolstoven. Als chef moet er erop letten dat de raadsketel met die half garen niet overkookt. Hans is ook niet bang om even onder de grill te leggen en is niet onder de indruk als dan aangebrand wordt gereageerd. Het enige probleem wat ik met Hans heb, is zijn CDA-garnituur. Het preus geen vlees en geen vis en alles drift in een waterig Rooms sausje. Een goede wijnkaart is ook belangrijk in onze brasserie. Voor de taak van sommelier denk ik aan wethouder Yvonne. De naam Salvino is bekend van het glaas. En vino is Spaans voor wien, beter kent niet. En, heel belangrijk, ze schuttigt nu geer gaat in en zorgt dat de glazen niet half leeg, maar half vol lijken. Judith, een keukenprinses, zou ze denken. Maar die liet zich niet zomaar in de keukenrol dwingen. Die laat zich reuren in de pannen. Die hield wel van getreuring. Mocht ze te veel knooien, dan kent ze nog immer de hang in wesje onschuld. Leon Geijlen. Wat zou ik Leon eens laten doen? En nog echt. Gelaan naar kook. Met zoer droeven en bitterkeukjes. Maar als je dit bestelt, moest je wel veel geduld hebben. Het duurt namelijk heel lang voordat het klaar is. En als het dan eindelijk geserveerd wordt, is er waarschijnlijk niks meer van over. En vraag ook niet naar de gepijpelde prijs. Is er trouwens opgevallen dat Leon flink is afgevallen? Wie zou dat komen? Zou er toes soms ook moeten bezuinigen en de salami-tactiek toepassen? Of heeft er misschien last van een sportcomplex? Andries Houtakkers. Op zijn leeftijd druk en nog immer niet uitgekomen. Vergadert regelmatig vanuit de auto, via Teams. Geen tijd dus voor een ganse gang bier eten. Alleen het kleinste al. Een afstakkertje of een afgang. Advocaat van zwarte kip, lekker langzaam. En flink achter op de boom houden, dan kun je nog gedoet. Ivo Tilly. De wethouder die gaat over subsidieregeling aanschaf duurzame elektrische warmtekussens. Die moeten de stroomvrettende terrasverwarmers op de horecaterrassen vervangen. Het college gaat blijkbaar zoveel energie af dat het zelfs verwarmde kussens kan subsidiëren. Die energie gaan veel benutten voor het verwarmen van de terraskussens in de horeca. Bij vergaderingen gaat het college
op die kussens zitten en dan laaien ze dan klimaatneutraal op met een badse. En Ivo zal voor eeuwig herinnerd blijven als de wethouder die op het terras voor warm vlees heeft gezorgd. En de zesde wethouder in de keuken zou heel welkom zijn geweest, maar dat gaat hem niet weer. GOP en CDA willen geen extra pottenkieker aan het fornuis. Jij zou die combi van GroenLinks en Partij van de Arbeid metkoken. Marco heeft nog geschipperd, maar helaas. We leven in een tijd waar alles onder een vergrootglas ligt. Lange vingerkuks bestaan al eeuwen, maar er zijn vooral lantaarnen bijgekomen. Vroeger kostte de lui alles voorschotelen en slikten ze alles. Onze gemeenteraad, een aanspiegeling van de samenleving, is inclusief samengesteld. En dat betekent dat ik bij het koken met lui van alle kleur en voorkeur rekening houd. Bepaalde ingrediënten kunnen ze met goed fatsoen niet meer gebruiken in de keuken. Die zijn voor sommigen nu onverteerbaar. Die zijn dan ook totaal van de kaart. Zoals zwarte bessen, zwarte olijven en kik-out zwarte bloemen. En de wokgerechten waren voortaan wookgerechten. Ik zal ook rekening houden met de partijen die opkomen voor de LHBTI-gemeenschap. Die zitten over alle partijen verdeeld. Voor hen stel ik voor de stoofpotjes met vleesvervanger. Of stampot van queerperen met genderneutrale ballen. Ook op de kaart, alleen voor de betreffende doelgroep, pikante kip op een bedje van hete bliksem. Ik denk dat iedereen wel sympathie heeft voor de MeToo-beweging. Dus, bij mij geen verboden vruchten meer op de kaart. Wel, blijf voor mijn olijfolie. Een specialiteit voor GroenLinks. Verse groene spinazie. Bij het koken blijft er weinig van over. Just wie van een programma. Het slinkt losse biestees. Groen slinks. De Partij van de Arbeid zet zich altijd in voor een rechtvaardige samenleving. Prima toch? Toepasselijk nagerecht voor hun liet me aardbeien op het slag komen. Ze komen tenslotte op voor de kwetsbaren. Misschien dan ook maar in een nieuwe naam, Partij van de Arbeid. Bij de tafelschikking houd ik uiteraard rekening met de gevoeligheden in de gemeenteraad. Daar heb ik het met de burgemeester al over gehad. Hij kent zijn pappenheimers. Sommige partijen willen echt niet meteen aan tafel. De kind al blij zijn en ze zo samen door één deur ons restaurant binnen kunnen. De coalitie is gemakkelijk. Ze zitten al jaren aan dezelfde standtafel, maar ze zitten nu wat krap met 20 stoelen. Ik ga dat niet ingewikkeld doen met dit eten. Alles is al voorgekoud. Dus ik serveer ze gewoon hapklare brokken. Die slikken toch alles. Maar Yvonne, kijk goed, doe geen water bij de wijn. De oppositie wordt lastiger. Sommigen kunnen wel bijeen zitten, maar dan moet ik de mensen van tafel weglaten. Die maken anders gehakt van een. Dat geldt niet voor Kim Schmitz en Paul Kubbe. Die hebben een gearrangeerd huwelijk gesloten. Dit groen-rood kuppelke is nu in zijn witte broodsweken en gaat samen aan één tafel. Ik geef het voordeel van het twijfelmenu. 2 halen, 1 betalen. Dan zijn er ook nog partijen met 1 zetel. Die hebben een tafeltje voor zich alleen. Voor hun regel ik dinner voor one. Met 1 pansgerechten. Roodslet schenk en een echte eenpitter. Die kreeg havermout. Jacques Renet. Hoeft of hier nu niks in te schudden. Drink alleen spa.
voor Serge Klein, kibbeling. Met koffie verkeerd. Serge heeft dan wel weer Pieter Meekers aan het koken gekregen. Daryl Foster, workshop waffelen bakken. Bij het debat in de raad over de Zwinswei ergerde Daryl zich gruwelijk aan het geschreeuw op de publieke tribune. Hij was het op een moment zo zat dat hij zag: ik spreek u dan ook maar aan in uw eigen taal. Hou je waffel. Pepijn Pie, het jongste raadslid. Hij kreeg het kindermenu met verrassing. Na de verkiezingen waren er ook weer partijhoppers. Die zijn bij anderen aan tafel geschoven in de hoop dat het eten daar lekkerder is. Voor zullen ze leren. Weet je wat ik die voor zet? Scharrelkip, wentelteefjes en als nog graag hopjesvlaam. En dan zijn er ook raadsleden die het helemaal niks uitmaakt wat op een bordje komt. Voor die is sowieso alles Chinees. Lieve carnavalisten, ik ga afsluiten. Ik heb je tips en recepten willen geven. Waarmee hopelijk de normen en waarden nog eens gaat worden opgewarmd. Zet die ego's in de diepvries en schei uit met je onderling te flamberen. Het kan zo simpel zijn om problemen op te lossen als er maar positieve energie in steekt. Met niet al te pittige soep die ook niet te heet wordt opgeleid. En die we samen uitlepelen komen we een gans eind. De vastelavond is met stip daarvoor de beste gelegenheid. Houd u eens gedikkerde lachspiegel voor en neem zelf niet zo serieus. Want anderen doen dat ook niet. Ik eindig zo wie ik ben begonnen. Mijn verhaal is waar en deels verzonnen. Het ging over het klimaat en over energie. En de rol daarbij van mijn brasserie. 3 dagen de sleutel en 3 dagen de tijd. Als prins kom ik mijn energie wel kwijt. Ik warm de vastelavond vurig op en verbeter het klimaat nog bovenop. Ons wereldstad, daar nemen we tegenop. Samen hossen, drinken en zingen. En ik mag eindelijk voorop. Heerlijk gelijn. Sleuteloverdag, Allah. Wereldstad, Allah. Klein, Allah.